Bij een brand in Went aan het Tjerkenpaard in Twieslerheide is vanmorgen de bewoner om het leven komen. De slachtoffer wie 80 jaar. Tussen 6 en 7 uur vanmorgen was van omwoners, de politie en de brandwacht. De Went aan het Tjerkenpaard stiet doel helemaal in de brand. Voor de heegbejaarde bewoner wie het doel te let. De politie stelde voortdurend na het blussen een onderzoek in. De zaak zit intussen officieel onder toezicht van de officier van justitie, omdat het mogelijk om een misdrijf gaat. Het is intussen haast 30 jaar geleden dat de 80-jarige Reiner Lulas van Mjaddewaard in zijn Lietseburg krijgt onder de popels in Twieslerheide. De zaak is neer oplast en hield al jaren als een cold case. Een soort vragen blowen nog altijd onbaan worden. In de rubriek Het Ikeboerke dossier sjucht RTV NOF waarom op deze mysterieuze zaak. In het eerste artikel, een weeromblik op de moord op Reiner Lulas, zetten we alle bekende feiten en ontjouwings van de oranje decennia op een rieger. Het artikel is te lezen op rtvnof.nl.